Ik ben vandaag in Amsterdam, ben op bezoek geweest bij het Datalab en Startup in Residence. Datalab waar de gemeente Amsterdam met jonge ambtenaren kijkt hoe we de uitdagingen van de komende tijd tegemoet kunnen treden door slim gebruik te maken van data, bijvoorbeeld op het gebied van verkeer, hoe burgers zich bewegen in de stad en hoe je daar als overheid op kunt inspelen. Dit zijn eigenlijk de beelden die we hebben. Dus kan eigenlijk... En nu bij Startup in Residence een aantal hele mooie pitches gezien van jonge ondernemers die vraagstukken beantwoorden die de gemeente heeft. Ik ben Richard Severin van Recycue, een van de start-ups van Startup in Residence Amsterdam 1.0. Wij richten ons op het probleem circulaire economie afvalscheiden. We zijn met Startup in Residence begonnen omdat we de stad willen helpen om dit probleem aan te pakken. Vanuit het Startup in Residence programma hebben wij toegang tot een heel mooi netwerk. De gemeente is de partner in het verhaal en in de praktijk toetsen wij of onze oplossing ook opgeschaald kan worden. En het is leuk om te zien dat die innovatie gecombineerd met die open houding van de gemeente Amsterdam leidt tot hele mooie initiatieven.